echt niet. Dat is niet waar. Ja, dat is jouw mama zeker. Die is de rijkste. Mijn mama is niet rijk. Nee? Mijn mama heeft niet 1 miljoen euro. Oh, papa wel, hè? Die schatrijk. Ja. 100 miljoen. Wat miljoen? Ja. Wat 20 miljoen. Ja. Ja, een monopolie geld. Wel Een monopolie. 2000 miljoen euro Oh, heeft dat is papa. wel veel hoor. 2000 miljoen. Ja, dan is mijn papa de rijkste Maar dan man. deed ik stoppen met werken als ik zoveel geld had. Ja. Dan deed ik niet meer werken in de restauranten. Oh, het is zo. Wat? Wat, ik maak een video.